don't throw it here. And he did it just. Not at you guys, I let him, but no problem. Was het alleen op de kruis? Ja, ja. Dat ken niet, want we hadden allemaal keeper en gewoon net aan de eentje. Ja. Ja, kom op het ene op mijn oor klappen. Dat maakt niet uit. Oh, dat mag niet aan. Nee. Helemaal in zo'n oorstoken. Ja, mooi dat klap, maar ja, dat gaat maar wel. La matulada.